Hartelijk welkom bij deze bijzondere uitzending van RTV Scheldemond. Ik ben Hein Stufkens en ik heb een bijzondere gast in de studio hier. En dat is Tjerk Ridder. Tjerk Ridder is theatermaker, singer-songwriter, schrijver en vooral ook reiziger die heel veel door Europa gereisd heeft. Hartelijk welkom, Tjerk. Je hebt gereisd met een programma dat heette Trekhaak Gezocht. En toen ging je met een caravan zonder auto en probeerde je steeds aan te haken bij auto's die langskwamen. En uiteindelijk heb je Istanbul gehaald. Je hebt een pelgrimstocht gemaakt in de voetsporen van Sint Maarten. Van Tours via Parijs naar Groningen. Bonneroute, heb je dit prachtige boek over geschreven. Bonneroute. En dat deed je niet alleen, maar dat deed je samen met je ezel Lodewijk, waarover straks meer. Dan vraagt u zich misschien af, wat doet Tjerk helemaal uit Utrecht hier in de studio in Oostburg vandaag? Wel, op 9 mei aanstaande is Tjerk in Katzand. Want dan wordt daar het 20-jarig jubileum gevierd van de Wereldvredesvlam. En daar zal Tjerk optreden, want Tjerk is vooral ook een vredespelgrim. Tjerk, je bent heel veel op weg. Je bent een soort reizende troubadour. Kan je ons vertellen wat jou beweegt om steeds maar weer op stap te gaan? Zeker, Hein. Wat beweegt mij om op stap te gaan is dat ik... het heeft twee kanten. Ik ben theatermaker en ik ga vaak op reis ter inspiratie voor mijn theatervoorstellingen. Maar het andere is dat ik van nature nieuwsgierig ben als mens naar wat functioneert, wat werkt in de wereld, maar ook wat dysfunctioneert. En in die zin ben ik ook altijd nieuwsgierig naar nieuwe verbindingen maken en te kijken welke verbinding ik kan creëren in en met mezelf, maar ook met andere mensen, om het liefst de wereld een stukje mooier te maken. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja, dus op zoek naar een verbinding. Juist. Ja. En kan je iets vertellen over ervaringen die je misschien hebt opgedaan onderweg, juist met dat verbinden? Ja, zeker. Nou, bijvoorbeeld, je noemde net het project Trekhaak Gezocht met de ondertitel "Je hebt anderen nodig om verder te komen." Ben ik gelift met alleen een caravan zonder een auto door Europa, om te kijken wat er gebeurt als je geïmproviseerd op reis gaat, maar letterlijk andere mensen nodig hebt om je bestemming te bereiken. En vind je die mensen niet, dat je je bestemming ook niet kan bereiken. Dus in het project Trekhaak Gezocht was het thema verbinding meer dan duidelijk. Als je een caravan hebt met alleen een koppeling en je hebt een trekhaak nodig, moet je die verbinding letterlijk en figuurlijk zoeken en proberen te maken. Ja. Dat is gelukt. Ik ben 3 maanden onderweg geweest, dwars door het continent Europa, van Utrecht naar Istanbul gelift met de caravan. Daar heb ik een boek en een voorstelling over gemaakt. Maar dat was eigenlijk de opmaat naar andere reizen. Onder andere ook de reis die ik heb bewandeld over het pad van Sint Maarten. Ja. We leven natuurlijk in een snelle individualistische tijd, waarin je heel vaak hoort dat het allemaal hard en hardvochtig is. En ik ben letterlijk onderweg gegaan op de menselijke maat, te voet, met een kameraad, met een ezel, met alleen een tent en kijken wat er voor nodig is als je bij mensen spontaan aanklopt. Mag ik misschien mee eten? Heb je iets te drinken? Kan ik mijn tent opzetten? Mogen mijn ezel en ik hier overnachten? En wat je dan ontmoet aan gastvrijheid en aan solidariteit en aan gemeenschapszin. En dat heb ik van Frankrijk naar het noorden van Groningen gedaan, aan de Martini-toren, de toren van Martinus in Groningen. Het is grappig wat je daar zegt over dat er zoveel hardheid in de wereld is, maar dat je onderweg ook veel goedheid tegen bent gekomen. Ik vond in jouw prachtige boek Bonneroute dit citaat van jou, uit een lied uit je theater, denk ik. Hè? Laat me lopen, laat me stappen, laat me gaan waar niemand op me wacht. Laat me vragen aan de mensen, mag ik schuilen voor 1 nacht? En de vraag is, lukte dat dan? En lukte dat dan gemakkelijk? Hoeveel gastvrijheid kom je tegen onderweg? Ja, dus maakt het wel makkelijker als je te voet gaat met een ezel. Want dat is niet alleen maar een kameraad die helpt je spullen tillen, maar dat is ook een manier om te communiceren. Ik had ook mijn gitaar op mijn rug. En muziek is ook een universele taal waarmee je kan communiceren. En die combinatie van man, gitaar, ezel wekt nieuwsgierigheid op. En was ook een manier om contact te maken. Ja.
En het is inderdaad gelukt om nagenoeg iedere avond op het pad, langs het pad van Sint Maarten, spontaan overnachtingsplek te vinden. En mensen te ontmoeten in hun dagelijkse leven. En een inkijkje te krijgen in wie zij zijn, wat hun beweegt. En te delen wie ik ben en wat mij beweegt. Mooi, en dat heeft heel veel mooi materiaal opgeleverd. Ja. Ik las dat er zelfs mensen zijn die permanent een soort pelgrimskamer ter beschikking hebben. Ja, hè? Dat wist ik van tevoren ook niet. Maar dat is natuurlijk een heel bijzonder gegeven als je bedenkt dat je altijd een kamer vrij hebt voor een onverwachte gast. Dat is bijna uit sprookjes. Zou het allemaal moeten doen eigenlijk. Ja. Het is zoiets als vrienden op de fiets. Ja, nou, dat is een moderne vorm daarvan. Ja, dat is mooi. Ja. En je hebt ook zoveel losgemaakt bij mensen dat ze zelfs nog achterna kwamen met de lunch, hè? Ja, soms dan liep ik ergens en dan zeiden mensen, dan legde ik uit wie ik was nadat ze dat vroegen. En dan zeiden ze, kom bij ons lunchen, maar dan was dat bijvoorbeeld een heel stuk oostwaarts op westwaarts, terwijl ik richting het noorden aan het lopen was. En dat bleek dan zo'n lang traject terug of uit de route te zijn. Ik zei, nou, ik vind het super fijn, maar dan ben ik eigenlijk mijn hele dag kwijt aan 5 kilometer de verkeerde kant op lopen en dan weer terug en lunchen. En dan zei ze, dat begrijpen we helemaal, maar dat is me ook gebeurd dat mensen dan als we afscheid hadden genomen en dat ze een eind verderop mij weer hadden weten te vinden met een heel lunchpakket en eten en drinken. Prachtig, hè? Dat is heel lief. Prachtig dat er zoveel goedheid is. Volgens mij hebben we ook beeld van een stukje van jouw route daar onderweg. Zullen we er even naar kijken? Ik ben Tjerk Ridder, muzikant en theatermaker. Ik ben geboren en ik woon in Utrecht. In de zomer van 2017 maakte ik een voetreis van Parijs naar Utrecht samen met mijn ezeltje Lodewijk. Hallo, je doet het supergoed. Deze reis liep ik over het Martinuspad, een nieuwe Europese culturele route, geïnspireerd door Martinus van Tours, ofwel Sint Maarten. Sint Maarten is de beschermheilige van Utrecht. Sint Maarten deelde, lang geleden, voor de stadspoorten van de Noord-Franse stad Amiens zijn mantel met een bedelaar. Deze daad van solidariteit inspireert al vele eeuwen mensen in Europa. Tijdens mijn reis van vorig jaar liep ik 800 kilometer, stapvoets, naar huis, van Parijs naar Utrecht. En onderweg was ik afhankelijk van de gastvrijheid en de hulp van de mensen die ik tijdens de reis spontaan ontmoette. Ik experimenteerde met het thema delen in de breedste zin van het woord. Het delen van tijd, bezit en verhalen. Tijdens mijn reis werd ik geconfronteerd met de sporen van oorlog en verwoesting die de Eerste Wereldoorlog in Frankrijk en België heeft achtergelaten. Daarin werd ik me bewust van de geschiedenis die we met elkaar delen. Na 2 maanden lopen arriveerde ik in Utrecht. Dankjewel. Maar mijn reis was nog niet compleet. Want het officiële eindpunt van de Martinus Pelgrimsroute ligt niet in Utrecht, maar in Groningen bij de Martini-toren, ofwel de Toren van Martinus. Voor de reis startte ik een crowdfundingcampagne. Naar voorbeeld van Martinus zou ik de helft van de opbrengst delen met een mooi initiatief dat ik onderweg tegen zou komen. Op 1 juli 2018 vertrok ik opnieuw met Lodewijk. Langzaam en te voet. En ditmaal van Utrecht richting het noorden van Nederland. En als je dat zo ziet, dan lijkt het allemaal leuk en gezellig en gemakkelijk. Maar dat was het niet, hè? Ik heb ook ergens gelezen dat je ergens diep in West-Vlaanderen in de stromende regen wanhopig je af zat te vragen hoe het verder moest. En dan schrijf je thuisblijven, Netflixen, biertje op de bank. Was achteraf beter geweest misschien. Maar ik moest zo nodig groei, avontuur, weg uit de bubbel en het licht zien. Ik zocht nieuwe horizonten, levenslessen. En als ik me dat zo voorstel, dan denk ik in zo'n situatie, wat houdt je dan op de been? Bovenal toch het realiseren dat je met iets bezig bent wat een diepere beweegreden heeft. Dat het, ik heb die reis niet ondernomen als vakantie, maar als een onderzoek. En net zoals bij het hele leven, vallen en opstaan, voorspoed en tegenslag wisselt elkaar af.
Nou viel deze tegenslag op zich wel mee, want heel erg regen en even helemaal koud zijn, letterlijk of figuurlijk, dat valt nog op zich mee. Maar wat lastiger is, ik geef zo antwoord op je vraag, maar ik vertel er iets omheen, is dat de tegenslag ook vaak zit in je eigen aannames van wat je hoopt te vinden. Of dat je op een gegeven moment vermoeid bent doordat je bijvoorbeeld een maand onderweg bent en dat je even door een plafond heen moet voor jezelf. Ja. En dat je ook je eigen mentale weerstand moet zien kom je tegen en dan toch ook daarmee te maken krijgt. En dat was dan onder andere ook op dat moment. En wat houdt me op de been is verschillende dingen. Mijn ezel. Ook al liep ik zelf en hij ook op zijn eigen hoeven. Maar het is heel fijn om een goede kameraad mee te hebben die helpt je spullen tillen. En die een glimlach op je gezicht tovert. Dus dat maakt het zachter en fijner. Maar bovenal natuurlijk ook de aanmoedigingen die je toch krijgt van mensen iedere dag. Doordat ze alleen maar even een duim opsteken of groeten. Ja. Maar ik heb jou even gezien. En dan de vonk die je soms krijgt gewoon van mensen door je even te zien. Ja. Een glimlach op een gezicht te zien en een aanmoediging te horen. De titel Bonne Route komt letterlijk van alle toewensingen, mooie toewensingen in Franstalig gebied. Dat mensen zeggen Bonne Route. Ja. Ik wens je de goede weg. Ja, en mooi, dat houdt me op de been. Nu is intussen al heel vaak het woord ezel gevallen. Juist. Zou jij misschien eens even iets meer willen vertellen over jouw grote vriend Lodewijk? Zeker. Ik hou al van een kind af aan heel erg van ezels. Ze ruiken heel lekker. Ik weet niet of je wel eens in de ogen van een ezel hebt gekeken, maar dat heeft een hele krachtige weemoed. Er zitten ook altijd een beetje korstjes in die ooghoeken. Er wordt wel eens gezegd dat ze zeggen ezels dragen het leed van de wereld op hun rug en ze dragen ook dat verdriet. Of dat zo is, laat ik even in het midden. Maar ik word blij van ezels. Ja. Ik vind het ook heel mooi aan ezels dat ze hebben iets heel eenvoudigs. Ze zijn heel sober. Ze kunnen met heel weinig hard werken. Ze hebben een neutrale status. En dus ik heb een ezeltje uitgezocht voor mijn reis. Ik heb mezelf dat eigenlijk een cadeautje gegeven door op reis te gaan met een ezel. En dat maakte me wel degelijk inderdaad ook heel blij. Die ezel heb ik gevonden eigenlijk hier niet heel... redelijk in de buurt. In Baarden-Nassau, een stukje Nederlands-België in Brabant. Ja. Daar is een ezelopvang en daar heb ik Lodewijk gevonden. En eigenlijk vond hij mij, want toen ik daar kwam, toen waren er allemaal wandelezels klaargezet die geschikt waren om te wandelen. En toen werd er in één keer gebalkt in een weidje verderop. En toen hoorde mijn oor dat en viel mijn oog op dat kleine grijze ezeltje met dat witte buikje. Heeft jou geroepen? En toen zei ik, wie is dat? En toen was dat Lodewijk. En toen was dat de match. Maar die ezel heeft nog een dimensie. Want je schrijft ook ergens, misschien moeten we op zoek naar de ezel in onszelf. Naar het zonder status of titel, het aaibare, het ontwapenende. En vaker met een glimlach op ons gezicht. Ja, dat komt. Ja, ook in mijn voorstelling en in mijn werk is de metafoor naar allerlei aspecten heel belangrijk. En natuurlijk, ik ben onderweg gaan met een fysieke ezel, maar dat kan niet iedereen. Maar ik denk de kwaliteiten die de ezel bezit, die je net benoemt. Het aaibare, de glimlach die het oproept, maar ook het geweldloze, het aaibare, het ontwapenende van de ezel is berucht, bekend. En dat vind ik heel inspirerend. Dat ik denk van kan ik die kwaliteiten ook in mezelf aanspreken? Ja. En dat klinkt dan wel eenvoudig, maar iedere dag proberen de glimlach op je gezicht te houden. Het zachte, het toenaderbare, het ontwapenende. Ja. Dat is ook een functie die Lodewijk ook nog steeds op mij heeft. En ook als ik nog steeds wel eens onderweg ben. Ik ben ontzettend blij dat je hem meebrengt op 9 mei. Want dan kunnen we dat allemaal leren van Lodewijk. Hè? Ja. Hey, je hebt trouwens nog iets van hem geleerd, las ik. Namelijk om een beetje tussen de regels door te leven. Er zijn allerlei regels, wat wel en niet mag in onze samenleving. Een van de dingen die je niet mag is met een ezel in Parijs lopen. Nee, dat mag niet. Heb ik geleerd ook. Maar je hebt het wel gedaan, hè? Ja, ik zat langs de Seine een croissant te eten en toen kwamen er 2 gendarmes voorbij, te paard. En ik denk dat het probleem was dat de paarden schrokken van de ezel. Oh. En dat vonden ze niet zo leuk. En toen kwamen ze op me af en toen zei ze, je mag niet met een ezel in Parijs. En toen heb ik me een beetje van het domme gehouden. Toen zei ik, dat wist ik niet.
En toen heb ik een beetje gepocht. Toen zei ik, nou, het is een Europees cultureel project. En ik loop van Tours met een brief van de burgemeester van Tours naar de burgemeester in Utrecht. En mijn Frans is niet zo goed, dus dan moeten jullie misschien maar contact opnemen met de Nederlandse ambassade. En toen haakten ze af. Goed werk. Ja. Ja. En nu we het toch over dieren hebben, je hebt ook een Pax Duif ooit gekregen. Wat is een Pax Duif? Een Pax Duif, dat is een aanmoedigingsprijsonderscheiding van de Pax Vredesorganisatie. Ah, ja. Die hebben ze me aan me uitgereikt inderdaad na de Bonn-Route-reis in het jaar 2017. En dat was een mooie aanmoediging naar het delen, de zoektocht naar delen, solidariteit en vrede. En ja, die staat trots op mijn drespaar in Utrecht. Mooi. Als we het over vrede hebben, want daar hebben we het over op 9 mei zeker, bij dat 20-jaar bestaan van de vlam. We zien om ons heen overal oorlog en geweld. Hè? Oosterhuis schrijft ergens, Huub Oosterhuis, houdt in ons levend dat visioen van vrede dat sinds mensenheugenis ons roept. Maar ik vraag aan jou, kunnen we dat levend houden? Is er hoop voor dat visioen van vrede of is het uitzichtloos? Er is altijd hoop. In ieder geval, daar hou ik me aan vast. Omdat niets doen of onverschillig zijn voor mij persoonlijk in ieder geval geen optie is. En letterlijk onderweg gaan, zoals iedereen eigenlijk onderweg is, en proberen harmonie te creëren in en met jezelf en met de mensen om je heen. Daarover in gesprek te gaan. En dat hoeft niet altijd zware gesprekken. Dat kunnen ook juist lichtvoetige gesprekken zijn, ja. Maar wel vanuit interesse en met aandacht. En horen wat je buurman, je buurvrouw, je vriend, je vriendin, je collega of iemand die je spontaan, die met een ezel onderweg is door het landschap, te ontmoeten, te zien, te horen. Dat is denk ik, het klinkt zo eenvoudig, maar gewoon oog te hebben van de wereld om je heen, liefde en aandacht te hebben. Het lijken eenvoudige begrippen, maar om dat alledaags richting te geven in het kleine en in het grote, daar zit voor mij toch ook de hoop om die stappen te zetten en te blijven zetten. Ja, je hebt daar ook wel hele leuke vormen in gevonden. Hè? Bijvoorbeeld, ik las ook iets over deelcertificaten. Dus dat je echt een symbolisch iets had bedacht om te delen. Wat is dat precies? Ja, ik had voor dit Bonn-Route-project had ik bedacht, ik zoek altijd naar geven en nemen. En ik had 2 dingen meegenomen. Ik had een klein lichtje meegenomen, een Martinez lichtje. En dat gaf ik dan aan mensen die ik onderweg tegenkwam. En konden ze het invullen hoe ze het wilden. Maar ik wens je het licht. En dan gaf ik ze het kaarsje. En mensen die me echt huis hadden, die me thuis welkom hadden geheten, gastvrij eten, drinken, gaf ik het certificaat van het delen. En het was gewoon een fysieke kaart die je letterlijk kon delen en waar je contactgegevens op uit kon wisselen, zodat je elkaars contactgegevens had. Heel concreet opgeschreven met de hand op een kaart. En ik had van tevoren voor het project een crowdfundingcampagne gestart om het project mogelijk te maken. Waarvan ik de helft van het bedrag wat ik opgehaald heb gedeeld weer met mooie menselijke initiatieven onderweg. Ja. En dat was ook weer een vorm om de symboliek van saamhorigheid en delen ook weer concreet richting te geven. Prachtig. Nou heb je vooral in Europa gelopen, hè? Tot Istanbul, maar ook allerlei andere landen. Ik weet dat Europa veel voor jou betekent, althans de vrede in Europa. Hè? En 9 mei is toevallig ook de dag waarop de Schuman-verklaring... Robert Schuman-verklaring is uitgekomen, die het begin was van de Europese Gemeenschap voor Kolen en Staal. En dus ook eigenlijk voor de Europese gemeenschap. Hè? En daar hebben we het over 1950. Ja, 1950. Ja. Intussen zijn we bijna 75 jaar verder. Ja. Hoe is het nu in Europa? Grote vraag, maar ik denk dat dat toch de Europese samenwerking, als je het niet alleen politiek licht beziet, maar vanuit het oogpunt van vrede, is het binnen het continent Europa tot dusver heel succesvol gebleken. Want in ieder geval Frankrijk, Duitsland en de landen waarmee ze gestart hebben, natuurlijk hebben we nu oorlog in Oekraïne, maar het is een hele mooie praktische manier geweest om mensen met elkaar
te verbinden en afhankelijk van elkaar te maken en een statement neer te leggen. Oorlog is nooit een oplossing, oorlog kent alleen maar slachtoffers. En de lappendeken die Europa vormt, vind ik, en de verschillen in culturen en talen en op reis kunnen gaan, is voor mij een inspirerend gegeven. En dat is ook mede. Ik hoef niet eens mijn paspoort mee te nemen. Ik mag over landsgrenzen lopen zonder paspoortcontrole. En die Europese samenwerking heeft er onder andere toe geleid natuurlijk dat aardsrivalen die eeuwenlang oorlog voerden, Duitsland en Frankrijk, nu toch vreedzaam samenwerken. Juist. Ja, dus zeker. dat is wat mij betreft een succesverhaal. En wat ik zeg, dat vrij kunnen reizen zonder grenscontroles. Dat is ook, als je dat in de metafoor neemt, ruimte hebben om verder te kijken dan je eigen horizon, is denk ik ook een belangrijk gegeven om begrip te hebben voor alles wat anders is. En een beeld te hebben dat ook alles wat anders is eigenlijk in kern vrede en harmonie wil. En dat zijn grote termen, maar door dat terug te brengen, door te voet door Europa te gaan, heb ik dat letterlijk aan de lijve ondervonden. Ja, wat mooi. Ja. Oké, als we jouw boodschap na al deze ervaringen zouden moeten samenvatten. Wat is je boodschap ook in je theaterprogramma's? Als er een motto of een kern is van wat jij de mensen wil overbrengen, wat zou dat zijn? En de mensen mogen daar natuurlijk uithalen, plukken wat ze willen. Maar een heel belangrijk facet heeft te maken met het hoofdthema. Is dat het delen van wat je voelt, wat je denkt, het delen van je bezit of het delen van tijd, het delen van liefde in de breedste zin van het woord, toch het allermooiste is dat we met elkaar delen als mensen. Ja. En in die zin een aanmoediging om dat zoveel als mogelijk te doen binnen de mogelijkheden die je hebt. En die zijn vaak groter dan je denkt. Dat sluit precies aan bij een citaatje wat mij trof in je boek. Wie je ook bent, wat je achtergrond ook is, heb lief en deel. Want dat maakt het leven de moeite waard. Ik denk dat we daarvoor nu bij moeten laten, Tjerk. Maar 9 mei kom je met het hele verhaal in die prachtige oude kerk in Katzand. En u, kijker, bent hartelijk uitgenodigd om daar te komen. Want het is gratis en iedereen kan erin. We beginnen om 6:30 voor de liefhebbers met een wandeling vanaf de haven in Katzand naar Katsanddorp. Een wandeling met Tjerk en met Ezel Lodewijk. En dan hebben we s'avonds in de kerk vanaf 8 uur een heel mooi programma met muziek, wat toespraakjes en een optreden van Tjerk. Hartelijk welkom en graag tot dan. En jij, Tjerk, enorm bedankt dat je hier vanavond was. Graag gedaan. Ja. Tot 9 mei. Fijn, we zien we elkaar. Kijk ernaar uit. Ja.